Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator en wij nodigen mensen uit met passie. En deze keer passie voor West-Vlaanderen, maar ook voor Wij zien je graag. Met wie heb ik het genoegen? Goeiedag Jan, ik ben Esther Westerwelen en ik kom uit Aardenburg. Oké, daar ben je geboren en getogen? Daar ben ik geboren en getogen, ja. Nou, een hele mooie actie, Wij zien je graag. Ja. Hè, want VVV is gestopt en daar gaan we het lekker over hebben nu, hè? Ja, dat klopt. Ja. Zeg, je bent in Aardenburg geboren. Wat heb je in je leven al zo gedaan? Oh, ik heb een paar jaar in Amsterdam gewoond, maar toen was ik nog heel erg jong. Van mijn 11e tot mijn 14e, omdat ik balletdanseres wilde worden. Zo. Vervolgens ben ik naar de HAVO gegaan. Ik ben weer teruggekomen naar Zeeuws-Vlaanderen. En heb je op het Swin College gezeten? Ja, heb ik op het Swin College gezeten. Ik was een van de eerste lichtingen van het Swin College. Wat betreft HAVO? Nee, het was eerst KWL en Sint-Eloy. En toen is het met de fusie. Dus ik was een van de eerste leerlingen die op het Swin zat. En na de HAVO ben ik naar de HAO gegaan, commerciële economie, in Vlissingen. En ja, dan start je met werken. Ja, en waar ben je mee begonnen? Ik ben begonnen op een marketingbureau aan de overkant. En nou ja, vervolgens ben ik in de IT beland. Heb ik een jaar of 18 als Europees marketingmanager gewerkt, Europees marketingdirecteur geweest voor grote softwarebedrijven. En ja, sinds 10 jaar heb ik mijn eigen bedrijf. Dat heet Lef Marketing en Events. Zeg het nog eens. Lef Marketing en Events. Dat is leuk. Ja. Ja. En ja, we organiseren met name conferenties voor de zakelijke markt. En dan voor technische bedrijven zoals een Amazon. Je kunt denken aan een Dell, aan een Hitachi. En dat doen we wereldwijd. Oh, maar dan heb je toch wel veel in het vliegtuig gezeten? Ja, meestal zit ik 1 tot 2 keer in de week in het vliegtuig. Ja, maar toen kwam corona natuurlijk. Ja, toen kwam het corona. Ja, ik heb er iets van gelezen, dus even kort en krachtig alsjeblieft. Ja, nou van de een op de andere dag staat alles stil. Ik ben een expert in het annuleren van evenementen. Ik had nooit gedacht dat ik daar expert in zou worden. My new best friend is mijn advocaat. Want die heb je dan ook nodig om alles in goede banen te leiden. En nu na bijna 1,5 jaar, 2 jaar tijd zien we dat het langzaam weer terug op gang begint te komen. Ja. Ja. En het personeel? Ja, ik had 40 man in dienst. Ja, ja. En momenteel zijn dat er nu nog 12. Zo. Ja. Goh. Ja. Wat een ellende heeft de corona veroorzaakt. Ja, aan de ene kant wel. Hè. Het is heel pijnlijk om je personeel te moeten bedanken, omdat je absoluut geen werk meer hebt. Aan de andere kant heb ik heel veel tijd kunnen spenderen aan mijn gezin. Heel veel tijd kunnen doorbrengen met mijn man. En heb ik ook heel veel nieuwe initiatieven kunnen opzetten. Noem ze eens. Nou ja, ik heb 3 nieuwe bedrijven opgezet. Echt waar, joh? Ja, daar had ik dan allemaal de tijd voor. Een registratiesoftwarebedrijf, een klein technische eventbureau en gespecialiseerde standbouw. Dus ja, dat is natuurlijk hartstikke leuk om dat allemaal te doen. En dan had ik ook tijd voor wat vrijwilligerswerk te doen. Ja, want ik heb gelezen dat je voorzitter geworden bent van, is dat een stichting of een vereniging? Dat is een stichting, de stichting Gastvrij Zeeuws-Vlaanderen. Oh ja, zo heet het, ja. En die stichting is voortgevloeid eigenlijk uit de Marketing Taskforce groep. Die is opgezet door de gemeente Sluis. Met wethouder Jacques Werkman. Ja, door Jacques Werkman. Die heeft vorig jaar in mei een grote club ondernemers, mensen die in de cultuur zitten, het RMDO, de horeca bij elkaar gezet. En hebben gekeken van wat moeten we doen om de streek toch op de kaart te zetten. Want ja, van de een op de andere dag stond alles stil. Ja. En ja, dan moet er toch iets gebeuren. Je moet toch iets doen om die streek te blijven promoten. Ja, en jullie hebben die PR uitstekend gedaan, want je kon nergens komen in de gemeente Sluis. Of er kwamen stickers tegen of banners van we zien je graag, hè? Ja, dat klopt. Okay. Ja, de naam van de campagne is We zien je hier graag. Ons logo is eigenlijk het zonnehartje. Ja. En dat zonnehartje, dat zie je eigenlijk overal terugkomen. Ja, leuk. Ja. Zeg, en wie zit er bij jullie in het bestuur? Jij bent voorzitter? Ja, ik ben zelf de voorzitter. Dan hebben we Erik van Damme, dat is onze penningmeester. Daarnaast hebben we Miranda van Aanegem, die is verantwoordelijk voor het secretariaat. Dan hebben we Frank de Puit, die is vicevoorzitter. En dan hebben we nog een aantal adviseurs, die zijn ook heel erg belangrijk. We hebben onder andere Rien Puijenbroek als adviseur. En daarnaast hebben we een aantal uitvoerenden,
Want ja, er komt best wel heel veel bij kijken. We hebben Ilse de Smit. Oh, die ken ik van het VVV. Ah, ja. Tuurlijk. Ja, en naast Ilse hebben we ook nog Josephine Bakker. Ja. Heeft ook bij de VVV gewerkt, zit nu bij de MVS. En hebben we nog support ook van Suzanne de Vries, die een stukje PR ook nog doet. Geweldig. Ja. Het zijn allemaal mensen met een hoop ervaring. En Absoluut. ook aanvullend, heb ik begrepen. Ja, dat Dus dat klopt. komt helemaal goed. Maar ze hebben mij een mooi filmpje opgestuurd. Over hartjes. Zullen we die even gaan bekijken? Ja, laten we even naar het filmpje kijken. Het is leuk. Goed. Ja, leuk. Ik heb hart voor lokaal. Jij ook? Ontdek dan onze prachtige musea. Kom hier proeven van overheerlijke delicatessen en streekproducten. Shop hier je mooiste kleding. Ga lekker uit eten in eigen huis. En geniet van onze gevarieerde voorstellingen. Want we zien je hier graag. We zien je hier graag. Geniet lokaal. Ja. Nou, beter kan toch niet? Nee, beter kan niet, hè? Nee. Nee. En wie heeft dit filmpje gemaakt? Het is gemaakt door Freshframe, Jurgen Buizen. En Jurgen die maakt eigenlijk alle filmpjes ook voor de stichting. Ja, want die heb ik ook een keer hier in de studio gehad. En ook een heel leuk gesprek, net als nu natuurlijk. Ja. Goed, kun je eventjes dat filmpje nog even toelichten? Wie hebben we gezien? Of, Ja, we hebben een aantal lokale ondernemers gezien, zoals een Kent uit Oostburg, maar Mark de Rijke van de Schaapskooi uit Heilen, het Voske uit Breskens. We hebben een stukje musea gezien en het filmpje sluit af met de burgemeester. We hebben dit filmpje gemaakt toen eigenlijk alles ook wel vrij dicht zat. Oh ja. En nou ja, mensen zijn het ook afhankelijk van het toerisme. En nou ja, we hebben ook gekeken van we kunnen een filmpje maken met de lokale ondernemers en dan ook kijken hoe we dat het beste kunnen promoten onder onze lokale inwoners. Want ja, de lokale bevolking is natuurlijk ook hartstikke belangrijk voor de streek. Ja. Zeg jij, hoe gaat het nu verder met het project? Ja, we hebben gezien na die COVID-19-periode, waar we nu langzaamaan uitkomen, zagen we dat er een gat was ontstaan, ook met het wegvallen van de VVV. En dat er toch wel een enorme behoefte is aan dat stukje promotie. En dat stukje bundelen van alle communicatie bij elkaar. En uiteindelijk is daar dus de Stichting Gastvrij Zeeuws-Vlaanderen uit voortgevloeid. En wat we proberen te doen is om zoveel mogelijk samen te werken met de verschillende stichtingen, verenigingen die er al zijn. Je kan bijvoorbeeld denken aan Marcin. Marcin is bezig om de foodregio op te zetten. Dat is overigens ook nog eens interessant om Marcin te interviewen. Hey, dankjewel. Ja, dat lijkt me ook wel hartstikke goed. En we hebben bijvoorbeeld samengewerkt met de gemeente voor de Open Monumentendag. Dus dan komt alles weer terug op de website van we zien je hier graag. We werken nauw samen met de Zwinstreek. We proberen samen te werken met, aan de overkant zitten er een paar van zulke soort stichtingen. En ja, we proberen eigenlijk alles te bundelen met elkaar. Om te zorgen dat je met één stem naar buiten ook kan komen. Want dat is natuurlijk echt hartstikke belangrijk om dat te doen. En de gemeente Terneuzen en de gemeente Huls, doen die ook al mee? Daar zijn we mee in gesprek, zowel met Terneuzen als met Hulst. Oh, gelukkig. Om te kijken van, hoe kunnen we dat ook nog verder bundelen. Ja. Want uiteindelijk wil je dat de mensen komen naar de gemeente Sluis. Maar als iemand ergens naartoe gaat, dan heb je de keuze uit de hele wereldbol. Ja. Dan ga je kijken van, we kunnen ergens naar Europa. Dan kom je uit op Nederland, dan kom je uit op Zeeland en dan kom je uit op Zeeuws-Vlaanderen. En dan uiteindelijk kom je uit in West-Zeeuws-Vlaanderen. Ja, ja. Dus dat betekent dat je moet zorgen dat je lobbyt met iedereen. Ja. En dat je op die manier ook goed in beeld komt. En hoe zijn de contacten met Vlaanderen? Contacten met Vlaanderen die beginnen ook goed te lopen. Als je kijkt naar het project de verdwenen zwinhavens. Oh ja. Dat is een cross-border project, om het toch goed Nederlands te zeggen. Grensoverschrijdend. Grensoverschrijdend. Grensoverschrijdend project is dat. En daar proberen we dan ook mee samen te werken. Daar maken we promotie voor. Dat doen we samen met de gemeente Sluis. We zijn aan het kijken of we onderdelen nog van heel die expositie naar Sluis kunnen halen.
En dat is gewoon hartstikke leuk om te doen. Zeg, en de provincie Zeeland, participeert die ook nog op een bepaalde manier? Daar zijn ook contacten mee. De provincie Zeeland die, is ook bezig om een marketingmachine op te zetten. Oh. En daar zijn we ook onderdeel van. Ja, mooi. Dat klopt. Ja. Nou, we hebben nog een mooi filmpje van de gemeente Sluis en dat zou ik ook graag aan de kijkers willen laten zien. Ja, dat is goed. Dankjewel. We zijn er klaar voor je te ontvangen onder veilige omstandigheden. We zien je graag in de gemeente Sluis. Nou, een hele mooie film weer van Jurgen Buijsen. Prachtig in beeld gebracht. Ja. Maar ik heb een vraag, Esther. Want ik ben gids en ik kom nog alles bij strandpaviljoens. En er gebeurt vaak dat er gedeeltes van het paviljoen afgezet zijn. En dan heb ik gevraagd, waarom is dat? Ja, Jan, personeel. Ja. Jij zit niet in de horeca, maar misschien dat je toch iets kunt vertellen. Ja, personeel is natuurlijk best wel een probleem op het moment. Door de lockdown zijn natuurlijk heel veel restaurants of horecagelegenheden een lange periode gesloten gebleven. En die mensen die in de horeca toen werkten, die hebben allemaal andere jobs gevonden. Ja. En wat je ziet is dat mensen het ook wel fijn vinden dat ze nu een 9-to-5 job hebben. Ja. En eigenlijk ervoor passen om nog terug te gaan in de horeca. En dat is wel een probleem dat je door heel Nederland ziet. En niet eigenlijk alleen in Nederland, maar ook in België en in Frankrijk en in Duitsland. Het is eigenlijk overal zo. Ja, en daar gaan jullie natuurlijk voor om proberen weer mensen in de horeca te krijgen. Nou, dat is niet echt het doel van de stichting. Nee, maar dat is wel... Overal waar ze problemen hebben, zal de stichting toch wel een helpende hand bieden. Ja, nou ja, de stichting is echt met name om de promotie te doen van de streek. En dat is niet echt voor het werven van personeel. Nee. Het werven van het personeel ligt echt wel bij de bedrijven zelf, hoor. Maar ja, het is natuurlijk wel een uitdaging. Ja. Komen er nog meer promotiefilmpjes? Ja, we doen ongelooflijk veel aan PR. We hebben... vorig jaar hebben we onder andere in de Telegraaf gestaan. 4 pagina's in de Telegraaf. En dat had ook weer een enorme spin-off. Want daar hebben we nog eens in de Telegraaf gestaan en nog eens met een stukje. We hebben net de Libellen op visite gehad. We hebben de Margriet op visite gehad. Komende week komt het laatste nieuws komt langs voor een persstrip. We hebben Boer zoekt vrouw 2 keer langs gehad. Uit Wallonië en uit Vlaanderen. We hebben Omroep Max gehad. Ik weet niet of je het programma kent. We zijn er bijna. Dat was 14 september is dat uitgezonden geweest. En we zijn er bijna is een vakantieprogramma
met wat oudere stellen. Die reizen een maand lang met elkaar door een bepaald land. En dit jaar was dat Nederland. Oh ja. En dan zijn ze van Groningen naar Groede gereisd. En het stukje in Groede, dat hebben wij volledig begeleid. Oh. En daar hebben we toch ongeveer 2 miljoen mensen naar gekeken. Zo. Ja, en dat is echt fantastisch. En dan zie je weer de duinen, dan zie je allerlei strandpaviljoens. We zijn met de festijn mee geweest. Boot. Ja, we hebben de dolfijntjes gezien. We zijn vis hebben gefileerd bij Mike de Hauk. We zijn naar Groede Podium geweest. Ja, we hebben echt van alles gedaan. Dus dat was echt wel ongelooflijk leuk. En ook heel goed in beeld gebracht. Ah, mooi. Ja. Ja, dus dat komt wel goed zeker dan, hè? Ja, het is al op 14 september is het uitgezonden geweest. Oh, dan kunnen we gewoon... Kun je nog altijd terugkijken bij Omroep Max. Ja, zeg, dan heb ik nog één vraag. Als mensen nou een rondleiding willen hebben, hè, met een gids, kunnen ze zich dan met jullie vervoegen? Nee, want dat was vroeger bij het VVV, hè? Maar we hebben geen standplaats. Hè? Dus we doen heel veel PR en social media. Maar we organiseren geen gidsenrondleidingen. Oh. Maar we kunnen wel mensen er naartoe verwijzen waar het gidsteam zit. Ja, gidsteam Zuid-Vlaanderen. Ja, we werken ook wel nauw samen met het gidsteam. Dat hebben we ook bijvoorbeeld gedaan voor Open Monumentendag. Ja. Toen waren er ook 2 dagen waren er gidsen in alle kernen aanwezig. Tenminste, bepaalde kernen, niet allemaal. En daar werken we wel mee samen. Mooi. Ja. Nou, heb jij nog, om het af te sluiten, iets voor de kijkers? Dat je zegt van, nou, dat wil ik nog even kwijt. Kom zeker eens langs bij de lokale, lokale ondernemers. Ja. En we zien iedereen heel erg graag hier. Zullen we het daarbij laten? Dat is goed. Helemaal goed. Dankjewel. Nou, beste kijkers, ik hoop dat jullie ons ook heel graag zien. Maar dit was een heel mooi verhaal over hoe dat het lokaal hier gaat in West-Vlaanderen. Nogmaals hartelijk dank. Zullen we er maar even een toast uitbrengen? Ja. Gaan we doen. Klinken. Hoppa. Ja.